Allemachtig jongens, wat een meisje, dit is toch prachtig. Zoveel mensen genieten van uw theater, dat is toch wat mooiste jongens. Ho, dit gaat mis. Ja, maar een gezellig druk toch, of niet? Dit is mooi, waar je dit toch, dan uit? Ik vind het hartstikke mooi. Het is Safir. Het moment suprême. Kom maar. Goeiemorgen, een nieuwe weekenvlog. En ja jongens, het wie eindelijk Safir. Na heel wat tarriedings, heel wat zwet op het gebed, sliepeloze nachten. Nou ja, dat voelt daar. Het summer-event bij u in de theatertuin. De allereerste editie, dus die best wel spannend van... komen er wel meesken, wat docht het waar? Want ja, best altijd afhankelijk van het waar als de boet niet organiseert. Maar ik kan je wel vertellen, het wie een groot succes, het wie machtig mooi. Er wie onder andere wie er al je cremekes, er wie een kids area, er wie een mannenhoek, een vrouwjeshoek, een bannenhoeken, foodtrucks, ja, neem het maar op. En ik mocht als chitsvlog een meet and greet horen. Mijn boek mocht ik verkeerpje. En er weer nog een bannendisco met chits. Nou, wat wel meestal mooi, maar nog meer. Ik ga me echt super goed vernuiveren. Ik zou zeggen, geniet nog maar even mij, want je ridder. Het summer-event in het theaterteam. Nou, goeie alleer, ja, het is Safir. Het summer-event is het hier bij ons in de theatertuin. En alle stands zijn klaar, alle crèmes zijn klaar, de foodtrucks zijn klaar. En het is nu wachtje tot het openen wordt, officieel openen wordt. En ja, ik ga er heel veel nog zien. Maar je moet even zien hoe mooi het hier is. Daar hebben we een tent. Hier hebben we al die mooie picknickplakjes. Kunnen mensen even lekker chillen. Het is super heet. Het is 30 graden. Maar mij in het klei, het is droog. We hadden er zin in. Ja jongens, we gaan het event, het summer-event officieel openen. En Famke en Ildo maar je het lint terugknippen. Hoe cool is dat? Ja, dat is hier. Famke had het lint al, maar wij wachten dat iedereen eraan achter staat. Dan kun je hem aan terugknippen. Je wacht zijn tot de hekken dicht is, jongens. Ja, dat is leuk, toch? Officieel, hè dan? Heel officieel doen we het, jongens. Knip Tom terug. 3, 2, 1. Goed. Yeah! Hey! Nou maar Sint, kom hier achter de jongen heen. Hilde had een knipkaart. En wat kies je al hier, Hilde? Vertel eens even. Smink. Doe kies je sminkelitten, een fruitspies, op het springkussen, poffertjes, vlot en marshmallows. En wat kies je als eerst dan? Smink. Sminken. Oh, mooi man. Oh, lekker. Fruitspiesje. Hoppatee. Nou, dat is de eerste, Hilde. Zullen we zien wat de sminkste er is? Oh, doen we die, ja? En Ildo had hem... Oh, prachtig. Vlinder. Wat leuk. Een hele mooie kleur. Oh, mijn shit. Rijnborgen. Ja. Die is wel favoriet. Ja. Nou, je shut ze al 3 dagen uit en het is eindelijk Safir. Dus ik laat je maar aan het eindresultaat leuk zien. Je hebt eindelijk in je vorm. Nog meer van? Nee, maar deze niet, dus krijg ik Een kreeftje. hetzelfde. Kreeftje. Hetzelfde. Ja, cool man. Nou, ik heb hier wat geïnstalleerd. Maar vanzelfs het boek. Ik ga hier het kwartetje. Is het net schattig? Vlaggeerder. Televisie, maar al de videoclips. Gitaarken. En dan hebben we hier nog een hoekje met wat mooie kleurplaten. En kaartjes. En tattoos. En stickers. En dan, ja, waar het wil die mij aan. Even lekker bimies zien. Even misschien een stukje vloggen. Dat is misschien wel leuk. En even op een foto wat wil. En maar ik vind een gezellig hoekje van. En dan let vanmiddag Mike nog dus op de boerenwijn. Nog even bij de band. Lekker donsje en jongen. Krijg ik wat. Nou, alsjeblieft. Zo, dan ga ik hier achter nog wel leuke kaartjes. Maar ik wel pakken. Ja, dan hou je toen bij. Dan is het vloggen. Maar trouwens, maar die taart, hè? We doen best dan ook de vlagster. En dan kunnen we op foto laksen met. En wie zo dat zei? Dan zei ze even hey hoi. Zeg, hè? Hey hoi. Oh. Toastje eruit. Ik heb een patatje erin aan. Echt weer? De hoort net zo vol met hoe hé. Ja. Oh, dan komen we naar je. Gelukkig. Lekker nou een mooi patatje erin hé. Ja.
Zie je wel wat leuk zit. Maar is van alles wel wat pakken, was leuk viest. Ja, als staan mooie memken. Memmen mooi de hele dag mee omslaan. Nou, bedankt hè. Doei doei. Ach, maar gaan we hier? R.J. is in de house. Dus ik sta het denk. Ja. Ergens stinkt bij de fever. Ze willen een kreeften vangen. Maar ze even struinen. Ja? Hoi. Hoe stuk mij meer op de foto? Ja. Kist het avond van bij jou nemen, hé. Dankjewel. Oh, mijn mooie vlinderke. Dat is echt prachtig. Wat hast al hier al die in? Hey, ben je al op het Flat West? Ja. Leuk man. Doei. Liever maak het allemaal. Allemachtig jongens, wat een meisje. Dit is toch prachtig. Zoveel mensen genieten van uw theater. Dat is toch wat mooiste jongens. Hè? Ja, ik zal wel naar iets van goeken, maar ik wil even zien wat er al je weer maar. En die mooie picknickhoekjes weer al die mooi benut, dus perfect. Maar eens even zien, hoe cool is dit? Een sticker van chill op een rolstoel. Super cool. Ja, net op horen komt ook in, ja. Krijg wat. Doei. Zo, ik heb nog een kaartje, maar u is erop, daar steek nog gaan. Ja. Ja. Maar daar ging een handtekening. Wat heb ik een handtekening? Dus lees me je model. Doe hier een handtekening. Het is vet hier van een vlog. Shit sterk met een bal. Val je me, maar ik dacht die Lukt het hier nou? Oh, wat leuk. Er komen de shitjes in van Cinnabloem. Wauw. Ah, nog maar te groeien, hè. Elke dag wetter, hè? Ja, maar even een beetje op dat het nog niet is. Hel de maasje maar op. Zestig, dankjewel. Wow, dat is toch mooi maken. Wat krijgen we voor moois? Oh, een prinses. Wauw. Een prinses van een prinses. Oh. Zestig, dankjewel. Jelke achter de bar. Gaan ze wel dropten? Mooi. Begint te komen. Nou, mooi hè. Dus even een rondje draaien, jongens. Ja, waar we hier al even moois gaan. Nou, hier is dus even een hapje eten en wat drinken. Hier is de Raad van de Tuin. Daar doe ik aan snik mijn disco op. Hier is lekker eten kunnen krijgen. Springkassen van de Lietse band. En ja, hier is natuurlijk al je mooie picknickhoekjes. De meesten kunnen even lekker daar aan bij het wetter. Er is ook live muziek op de andere kant. Te gek. En natuurlijk alle crèmekes. Hoe mooi is dit? Kies je de kust de keur. Voor de vrouw ben hier al je crèmekes. Maar ik voor de man is er wat leuks voor de bed. Ah jongen, lekker. Mooi. Hast je wat leuks gekocht? Nog net? Of best nog maar correct ontstruinen? Hilton Kreven vangen west denk ik. Hoeveel hebben we van? 12. Nou, vind ik dan nog knap. Want juist de slag het net, hè? Best wel lastig. Ze ben heel snel. Maar de vier zit vol kreven. Net zo leuk, maar wel leuk om te vangen. Ah, als je de koffiedames bent op drok in het spier. Gaan we wat koffie voor het drok? Heel vallen. Ja, nou mooi. Sure. Alle crèmes met koffie bij Del bracht. Ho, dit gaat mis. Ik die niks. Nou, maar ze zien, het is hier stampende stamp vol. Dat is altijd natuurlijk lastig als je iets organiseert. Volle meesten komen erop. Oh, dat weet net in. Maar dit is heel erg mooi. Heel eerder mee gehoord. Prachtig mooi spul. Anita er. Hi. En jongens, dit is wel heel cool, maar schuilt in de rek. Maar je ziet mooie boeken en natuurlijk heb ik mijn boek illustreerd, dus dat is wel heel leuk. Ja, hier. Mooi daar. Dat is wel leuk om te doen. Ja, natuurlijk. Die visjes daar op de andere kant. Die zullen wel denken, wat door die meeschen al. Oh, is het hier zo rustig. En nu is het hier heel nog vol, maar het is toch prachtig. Hé, hey, Shaki! De man drok aan kanaal een visje. Nou jong, iedereen geniet. Ik kijk. Dus ik kijk naar de andere kant, want ik wil naar het mannenhoekje en daar is de mannen-area. Nou, daar gaan we. Even op het Flat naar de andere kant. Nou, goeie. Hoi, vrouwtje. Oh, ik heb geen knipkaart, maar ben je van de knipkaart, hè? Gaan we al heel wat ritjes knipt? Ja? Mooi. Nou, en hier hebben we dus echt een beetje een mannenhoek, maar al je leuks van de man. Onder oren vinyl. Nou, mama zijn we de kust en de keur. Oortjes. Nou, mama zijn we broek onder Akerwoude. Cambuur, SCR, Veen.
Broekster Boys in die drek? Waar is Broekster Boys? Ja, links. Ah, tuurlijk. Ja, om Piet natuurlijk Broekster Boys. Je weet te kennen, hè? Al hier uit de buurt, hè? Dus uit eigen dorp en om jou in de dorp ben al je creams, is het leuk. En we hebben hier echt nog de hierste hoekje. We kunnen bijna even op het hinder. Hoe mooi is dat? Dus even zien of mij de beestjes gaat. Want het is wel heel werk voor de beestjes. Ah, ze zullen lezen lekker in het voetje. Ah jongens, wat een drukte net. Wat gezellig net. Ja, dit is toch leuk. Hé jongen, gezellig net. Wat een feest man. En onderwijls worden er tickets verkocht van het draaiend rad. Maar ook kaartjes die inleveren kist een koosmeidje op een vaart in de luchtballon. Hoe leuk is dat? Bedankt hè? Ja, oké. Hun vleugel haast de lucht in te geren, hè, met hun ballon. En hoe gaat het met de kaartverkeer? Het is Aldermacht. Ja, is het Aldermacht? Oh echt? Ja. Nou hoppa. Net gek. Ja. Goed bezig. Ja, maar een gezellig druk toch, of niet? Oh, dit is mooi, waar je dit toch dan net? Ik vind het hartstikke mooi. Je de hoopst er wel op, zei ik, maar dat wist het nooit wat er op aankomt. Maar Nee, zeker. Dit is zo maakt het. Hartstikke mooi. Oké. Iedereen goed opgelet. Oh, oh. Sla je armen van links naar rechts. Oh, oh. Doe naar nou jongens, ik had zweet op het gebit, jongens. Ja, zweet op het gebit. En samen even wat donsjes uit de mouwen schudden. Hartstikke bedankt. Hij is Een mooi wc-wassen, wat wil je nou nog een meer? echte ronde, hè? Een echte ronde voor de voetbal van beschikbaar gesteld door Broekster Boys. Oranje bal. Dit is dan mooi, mooi duo. 8-0 gewonnen de laatste keer. Nummertje 60. Nummertje 60. Mooi leren voetbal, nummer 60. 4 euro, wie maakt hem los? 2 keer. Hallo, hallo, hallo. 2 keer, 3 euro. Ik zeg even, ja, we gaan de uitrekking van de luchtballon, dus ik ben heel benieuwd. Nou, hier is aan de prijsuitrekking. En er komt echt nog een hele coole voelshow. Je moet er al in zitten. Is dat net cool? We zien of we een beetje dichterbij komen, hè? Wauw, is dat net prachtig? Oh, daar zit ook nog 2, joh. Schitterend, hè? Hé, jongens. Wat ben je mooi. Wat een joekel, joh. Maar eerst dus de prijsuitrekking van de luchtballonvaart. Het is Safir. Het moment suprême. Waar gaat er met de ballon? Ik heb begrepen dat het jong net wordt vanwege het waar. Helaas Het nog een spant er keer. een beetje om. Kom maar, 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 kom maar. Oh. Ik ga erin. Daar komt er. Nico Steringa. Nico Steringa, Broeksterwoord, de bloot in de buurt. Ballonvaart voor 12 personen van Hanneke Functioneert. De theaterbuurt en JK Ballonvaart. Zien ze er al net? Wie in betocht, we zullen proberen dat de mooi om hem heen te vliegen naar het eilandje toe, dus ik ren even om. En dan zullen we zien dat er daar komen wel. Oh, hij zit een marshmallows gewoon. Lekker man. Ik zal je zien dat die zeearend bij het eilandje komen kan. Hey. Die vliegen dan naar het eilandje thuis. Ik ga even zien dat het lukt. Daar komt er af, hè? Wauw. Wat voelst u ervan, Jood? Leuk. Sminken, hier denk je, zwemmen. Wat hebben we al hier onder Maar ik de vind dit dan leuk. De vogels voelt net zo leuk, een beetje spannend misschien. Dat snap ik, wel heel goed het gevoel, hè? Wel knap. Nou, ik heb even een rustig hoekje opzocht. Ik zal aan even drinken, even een hapje eten. Maar zoals ik al zei, tierenslagerij en zeker van herhaling vatbaar. Dus ja, nog even een genieten van dit mooie summer event hier in de theatertuin te Broeksterwoord. Machtig. Nou,
Nou, nevens mij ga ik neer te volle zijn. Het wie echt een machtig mooie dag. Jammer dat de luchtballon dags net de loft in koor. De wind stier het goed. Nou ja, daar kun je net op vragen. Maar die houden nog in het verschiet. Hebben letter echt nog wat leuks. Nou zoek ze, vond dit een leuke vlog. Abonneer je, zet een blauwtoenk omheen. En vergeet net de chill app te downloaden van die tablet als telefoon. Want night zit vlog. Hey hoi!